Leuk was just naar mijn vlog. Van een geweldig festival. Is het leuk? Ja, super. Mijn eerste jaar, maar superleuk. We zijn even op paard met Marcel. Die is hier voor de Ljouwte Krant om een foto te maken. Inderdaad, Marcel van Kammen. Dus we zijn op zoek naar een mooi plakje. Dus we zijn heel achter hier bij de band hier, om te zien dat Marcel is dadelijk... Ik ben een paramoon. Wat zei je nou? Ik ben een paramoon. Is hem hinnen? Neus. Ja, dat is helemaal niks. Het festival is gelijk begonnen. Ja, ik heb je nog. Euforie en wat ze zeggen, thuiskomen. Het is echt thuiskomen. Ik kwam gisteren op de camping en mijn tent stond en we gingen zitten met z'n allen. En het was super gezellig en er kwamen echt 50 andere mensen en het was echt leuk. Nou is voor die natuurlijk een vraag, kan je erachter komen natuurlijk. Ah, nee, dat hebben we nooit tegen te doen, dus dat zal nog maar net worden, denk ik. Het is een lekker biertje, mooie leuke muziek, mooie mensen. Prachtig waar, wat wil je nog meer? Ik wil nog mijn kaartjes passen, want die verlabberen hier raar. Dat had ik eigenlijk net zo goed uitvoeren. Ik vond het vroeger dat het heel cool uit wist, hoor. Dat van die mensen dan van die kaartjes om een beel gaat te zwabberen. Dat is best wel heel cool uit. Maar er zijn paarden in, hè? Sorry, Oh, ja. Oh ja, dan gaan we naar beneden daar. Wij maken de aftermovie. Wij gaan nu even naar Baiduinen. Eerst even speciaal biertjes, dan is daar theater, geloof ik. We moeten er even op. Dit is speciaal gebrouwen, hè? De Kroelebaai. Maar is dat ook lekker bier? Ja, weet je wat het is met de Kroelebaai? De bloemigheid rolt mooi over je tong heen. En wat vinden we ervan, Eduard? Dit is een lekker biertje, Menno. Nog 4 kroelen bij van je. 4 Kroelebaai? Jazeker, kom erin. Het is wel lekker bier. Maar er zit een bepaalde twist in het biertje. Dat, nou, daar moet ik even aan wennen. Misschien moet ik er nog een nemen. Wauw. Kijk joh. Even mij de fotograaf, maar mooi plakje hier. Mooi steekje, lekker rustig. Maar het was hartstikke leuk. Ik heb ook lekker geslapen, dus ja. En de boel goed in de gaten houden natuurlijk. Ja, maar jij leidt me af en ik heb eten, dus ik wil graag eten. Ja, nee, tuurlijk. Ja, ja, tuurlijk. Vega burger, huppakee. Nou, eet smakelijk. Dankjewel. En nog een fijn festival. Ja, jij ook. Paramoon. Er is mijn oorlens erop. Zat is in. Ik kan die mannen bijna liggen houden op mijn paken. Voor een leuk filmpje dan toen kom heen. Voor het meisje en abonneer je dan op mijn kanaal. En dan kies nog volle meisje voor mijn avonturen en beleven werk. Kom met Eduard op pad. Doei.